Bike Bros! Welkom, welkom. Leuk dat jullie weer allemaal kijken. We zijn er weer. We zijn even een tijdje weg geweest. Een weekje of anderhalf. Was er goed ziek geweest. Nog steeds een klein beetje, maar het is weer te doen. We zitten weer lekker op de motor. Het beestje heeft ook anderhalve week stilgestaan. Er stond zelfs een stoflaag op. Ja, dat is één ding wat je dan weet, dat is niet goed. Dus ik heb hem er even uit de stal getrokken en we gaan weer even lekker een rondje maken. Oh, als je de laatste tijd hebt, ben ik dan wat meer aan het opnemen ook, of meer aan het rijden, ook om op te nemen, uiteraard. En als je dan een week of anderhalf niet aan het rijden bent, dan begint dat gelijk alweer te kriebelen. Zelfs als het zo koud is. Dus ik was wel blij dat ik weer wat opgeknapt was, dat ik in ieder geval weer lekker kan rijden. Dus ik ben nog niet zo heel lang onderweg. Een klein beetje de motor nog aan het warm rijden, want we hebben al een tijdje stilgestaan. We moeten hem ook echt even gaan afspuiten, even een keer wassen. Dadelijk wordt het echt slecht weer. Als we echt niet kunnen rijden, dan wil ik hem wel even mooi schoon weg hebben staan. Niet dat er allemaal zooi op zit en dat het dan gaat vriezen of zo. Dat moet je niet hebben. Denk ik vandaag of morgen of zo van het weekend even een keer mooi schoon gaan maken. Gewoon even een keer goed schoonmaken. Dat is ook alweer een tijd geleden. Maar goed aan het verzaken. Nou kom, laat het zonnetje er even doorkomen. Dan krijg je het in ieder geval een beetje, een beetje warm. Zo. Nou, als je dan niet kan rijden, dan... In ieder geval, dat heb ik altijd. Dan ga ik gewoon een beetje dingen zoeken wat ik nog wil kopen voor de motor. Hey, wil iets saai. Maar dan ga ik gewoon een beetje op internet een beetje kijken of ik nog dingen, een beetje accessoires of zo, een beetje kleine aanpassingen kan halen voor de motor. En ik heb even wat kleine dingetjes besteld. Ik heb even wat velgstickers besteld. Vind ik wel nice. Gewoon witte velgstickers, maar dan gewoon MT-07. Die ga ik er binnenkort, dat zal even duren. Die komen helemaal uit ver weg is dan. Dus die ga ik even nice erop maken. En ik heb een schermpje besteld, toch wel. Ik was heel lang een tijd aan het twijfelen om dat te doen, maar ik heb er toch eentje besteld. Ik zat eerst te kijken om een grote tot hier ongeveer te bestellen, maar ik heb toch een kleine ongeveer tot hier ongeveer. Dus ik weet niet of jullie, dat zal wel niet zo heel moeilijk zijn. Maar ik zou bijvoorbeeld even een videotje kunnen maken dat ik het erop maak. Ik weet niet of er mensen zijn die ook nog, het is op buig als ik dat goed uitspreek. Windscreen. En die ga ik dan over een tijdje even erop maken. Ik zou dat wel even filmen voor de mensen die dat interessant vinden. En dan ga ik er even een tijdje weer rijden. Dan zou ik jullie even een reviewtje geven of dat überhaupt zinvol is voor de wind. Ik had het nu wel lekker gevonden met die kou. Maar die video zou ik nog ook over een tijdje eventjes gaan maken. Voor de mensen die nog wel rijden, laat het even weten. Want wie van jullie zijn echt de die-hards die nog aan het rijden zijn? Het is koud, jongens. Tere Jantje, zeg. Rijk dan met mijn mid-season handschoenen. Het vriest gewoon gek. Alles voor de content. Aankomend weekend gaat het ook vriezen, gewoon overdag ook. Maar aankomend weekend stond op de planning om weer even een duo vlogje erop op te gaan nemen. Mijn broertje, ja, jullie hebben een paar video's van hem gezien. De microfoon doet het weer. Ja, het staat op de planning om dit weekend even een duo vlogje op te gaan nemen.
laatst hadden we een keer zo'n videootje gemaakt met die krik van de auto. Om je ketting makkelijk schoon te maken als je niet zo'n middenbok hebt of geen paddock set hebt. Om je achterwiel van de grond te halen. Dan zou je eventueel een autokrik eronder kunnen zetten. Maar als je wel een auto hebt, want in elke auto ligt bijna zo'n krik. Dus als het budget even niet toereikend is, dan kun je even zo'n autokrik gebruiken. Maar ik ga toch even zo'n paddocks aan het halen. Dat maakt het toch even een stuk makkelijker. En misschien voor echt in de winter, dan is het volgens mij ook beter voor je motor en voor je banden om de banden van de grond te halen. In ieder geval sowieso om hem niet schuin te zetten, maar rechtop. Dus de band, ja, gewoon met een middenbok of zo. Volgens mij is dat ook beter. Dus die gaan we nog even aanschaffen. Ondanks de kou is het wel echt lekker om weer even een beetje te toeren. Even een beetje rond te rijden, heerlijk.
Ik heb niet zoveel te melden vandaag, jongens. Ik weet niet of jullie het door hebben, maar... Dat gebeurt er van motorrijden. Als je een tijdje niet gereden hebt en je springt weer op, je wordt gewoon helemaal sprakeloos. Lekker aan het genieten. Dus ik hoop dat jullie er ook een beetje van kunnen genieten. Dat zou helemaal fantastisch zijn natuurlijk. Tijdens het rijden ben ik een beetje plekjes aan het zoeken. Een paar video's geleden heb ik een keer gezegd dat we bezig zijn, wat meer bezig willen zijn met Insta, met Instagram, met die reels en zo. Nou, misschien sommigen van jullie die ons al volgen op Insta hebben gezien dat we wel het reels hebben gedropt, maar niet super actief. Maar dat is wel de bedoeling. Dus ik ben onderweg een beetje aan het kijken of ik mooie locaties zie. Of mooie plekjes zie. Om eventueel wat reels of foto's te maken. Mochten jullie nog plekjes weten. Het liefst in Gelderland. Dan hoeven we niet super ver te rijden. Maar mochten jullie echt plekjes hebben die de moeite waard zijn. Wat verder is. Dan laat het vooral even weten in de comments. Kunnen we daar wellicht een keer even heen rijden om daar even wat dikke foto's of dikke reels te maken. We hadden één reel gemaakt, echt super simpel, een tijdje terug. Die is gewoon volgens mij iets van 80 of 85.000 keer gewoon gekeken. Dat is echt bizar, jongen. Daar zie je ook wat de kracht is van social media, hoe snel zoiets zoveel wordt bekeken. Terwijl, ja, het is dus een video. Het is niet heel moeilijk, zeg maar, om zoiets in elkaar te zetten, maar ja, dat dan in één keer zoveel wordt bekeken. En dan post je een week later post je nog een reel en die wordt dan maar 2000 of 3000 keer bekeken. Dus je kunt haast de vinger niet opleggen waar dat dan aan moet liggen. Of dat dan wel veel bekeken wordt of niet. Maar ja, mochten jullie plekje weten, mochten jullie mooie locaties weten, laat dat vooral, zet dat even in de comments. Dan checken wij dat even en dan kunnen we wellicht daar misschien een keer heen rijden. Eén oor zit nog helemaal dicht, dus die muziek die zal weer knijterhard staan. We gaan hier even naar rechts, denk ik. Dan zou ik wel precies niet over die loop zijn gereden. Oh, toch wel. Zoals ik thuis kom, ga ik gelijk eerst even de ketting even weer een keer insmeren. Moet ook weer een keer gedaan worden. Ik hoop dat jullie een beetje hebben kunnen genieten van deze rit. Ik heb niet heel veel te melden vandaag, maar goed, die dagen heb je er ook bij. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet even te abonneren, duimpje omhoog te geven. En dan zie ik jullie graag in de volgende video. Ciao!